Deze machine maakt het gauw die werk van dit bos. Voordat je het in de gaten haalt, leidt er een beam om en op de houtstapel om afvier te worden. Dat je zuiver alles kap wordt, had een reden. Als de esken besjust is het echt slim om te tasten. Kerst wel zeggen dat hier eigenlijk 90% van de esken is slim ziek. En dat is voor u de reden om hier dit hele vak te vellen. En het bijzondere is in dit gebied is dat we hier dus het hele vak vellen en dat hier dus weer BM rondplanten wordt. 80% van de esken in de Frieske Staatsbosbeheerbosken had leien van esketoekstjerten. En dat oelepen ze net. Steenlitten is op dit plak geen optie, want ze kunnen omvallen. En daar wil je net onder fietsen. Bij dit werk in Stiens begint eens een volle gruttere kapcampagne. En dat houdt nogal wat in. Er zit nog wel flink wat werk in. In heel Friesland gaat het om zo'n 140 hectare. En hier in Noordwest-Friesland zal in 2018 starten worden. En daar zijn eigenlijk alle dwarpsbosjes onderaan van de warpen die binnen inventariseerd. En daar zal deels hout uithellen worden. Een pad blijft dus stingen. We kiezen vooral in een kader van veiligheid langs de wegen en paden waar we ze zo vol mogelijk bijhellen. Alleen als het midden in een vak is en als het virus ging kweer kan, dan kunnen we er ook voor kiezen om bepaalde stik en steen te letten. En daar hebben bijvoorbeeld vogels als spjochten en vogels die het van dit hout afhankelijk binnen hebben, daar hebben we profiet van. Maar voor de echte stilteleefhouwer is een dwarpsbosje de komende tijd misschien net het meest gadelijke plak.